Hey kijkers van Gamerstown, mijn naam is Sam en leuk dat je kijkt naar deze Call of Duty Black Ops 3. Ik weet nog niet hoe ik de titel ga noemen, maar wat ik jullie wel kan zeggen is, want deze serie wordt een serie waar ik Call of Duty Black Ops 3 voor jullie speel, multiplayer. En tijdens dat vertel ik ook een verhaaltje over een gebeurtenis in mijn leven. Ik vind het altijd leuk om daarnaar te kijken. Ik weet niet of ik het ook kan. Ik ga het proberen en hopelijk vinden jullie het ook leuk. Ik heb aardig wat dingen meegemaakt wat misschien wel leuk is om te vertellen. Dus ja, ik denk dat het wel leuk is. Maar oké, ik ga maar gelijk beginnen, want... ten eerste laat ik dit zeggen. Ik ben niet de beste in Call of Duty. Dus verwacht geen Jagoski plays of zo. Want zo goed ben ik echt totaal niet. Ik ben verre weg van dat. Kijk, dit is alweer een flashbang die helemaal fout is gegooid. Maar laat ik maar gelijk beginnen dan maar. Oké, ik ga jullie dit vertellen, oké? Ik was dus op vakantie in de zomer. Net als de meeste gezinnen denk ik wel. Gaan op vakantie in de zomer. En ik was op vakantie naar Tunesië met mijn moeder en met mijn zus. Mijn vader gaat niet mee, want mijn ouders hebben een restaurant en ja, weet je, die moet dan blijven draaien en zo en iemand moet bij de hond blijven en dat soort dingen. Dus mijn vader ging niet mee, dus ik ging met mijn zus en mijn moeder. En wat een hele fijne vakantie en zo, het was leuk en we wouden naar huis gaan. Weet je wel, we waren dus op het vliegveld, we waren by the way naar Tunesië geweest en we waren bij het vliegveld. Toen moesten we onze paspoort laten zien en zo en opeens hoorden we dat ik niet mee mag terug naar Nederland. Ik dacht, what the fuck? Ik mag niet terug naar Nederland? En ik dacht, waarom niet? Waarom mag ik niet terug naar Nederland? Ik bedoel, ik dacht, dat is een foutje of zo. Maar het was geen fout. Ze waren heel droog. Ze zeiden, ik mag niet terug naar Nederland. Dus toen opeens, weet je, ik ben by the way half Tunesisch, dames en heren. Dus vandaar, dan zou je wel begrijpen wat wat er nog gaat gebeuren. Want anders is het niet echt logisch, zal ik zo gaan vertellen. Maar ik mocht dus niet mee. Ik dacht, wat is dit nou weer? Hoezo mag ik niet mee? En toen opeens, omdat we hadden de paspoort niet van mijn vader mee. Shit. Ja, shit. En onze vlucht ging al bijna. Oh fuck, wat moet ik nu doen, dacht ik. En mijn moeder ook en zo. En iedereen zat te stress. Want ja, zo deed ik ook niet meer naar Nederland terug. Omdat ze dachten dus dat ik een ontvoerd kind was uit Tunesië. Dat ik ontvoerd werd, want in dat soort landen gebeurt dat dus blijkbaar best wel vaak. Dus ja, daar zijn ze heel streng over. Dus het was echt wel stress en zo. En we naar iedereen toe lopen, kijken of iemand ons kon helpen. Nou, niemand kon ons helpen gewoon. Wat echt heel kut was. Ik bedoel, mijn moeder die zat helemaal te stressen. Ik was wel minder aan het stressen dan mijn moeder en mijn zus. Maar ja, ik vond het natuurlijk ook kloot. Ik bedoel, je denkt dan van, what the fuck, weet je? Wat nu? Maar gelukkig is het goed gekomen. Ik kan jullie niet vertellen hoe dat komt. We gingen dus naar een man toe. En die was heel hoog, dus blijkbaar daar. En die wist gelijk wat aan de hand was. En die zei, kom maar mee. En gelukkig konden we toen een vliegtuig in. Die man die liet ons gewoon voorgaan overal. Ik weet niet hoe het komt dat hij dat deed. Of waarom hij dat deed. Want ja, voor hetzelfde geld als ik een ontvoerd kind. Maar ik denk dat hij zag in mijn moeders ogen en zo dat niet goed zat en zo. En dat gewoon... Ja, weet je, dat ik niet een ontvoerd kind was, blijkbaar. Maar dat was dus best wel schrikken en zo. En ook misschien een tip voor jullie gelijk. Als jullie op vakantie gaan zonder een vader of moeder. Neem dan ook het paspoort van diegene mee. Om te bewijzen dat jij gewoon iets meeneemt. Ik weet niet precies wat moet je van je reisbegeleider of begeleidster vragen. Wat je dan mee moet nemen. Maar geloof me, je kan echt in de problemen komen dan. Als je naar zo'n land gaat en je neemt dan niet mee. Dus dat was een tip voor jullie als jullie dat gaan doen. Nog een leuk verhaaltje die ik jullie kan vertellen is iets wat vandaag gebeurde. Ik ga naar school in Den Haag, ja? In Den Haag. En ik dacht dus met wat vrienden, we gaan even naar de winkel, weet je, naar de stad. Even kijken naar de winkels en zo, hoe het daar is. En dat was wel leuk. Misschien even naar Primark, wat kleding halen of zo. Even kijken, bij de Bijenkorf. En we waren daar zo en er waren zo vier zwervers, maar... Twee in twee, weet je wel, groepjes. Een soort van gang, oké? Zo maar te zeggen. En opeens waren er twee zwervers, die gingen opeens super erg schreeuwen tegen die andere twee zwervers om helemaal niks. Gewoon echt helemaal niks. En ze kregen opeens spontaan gewoon ruzie. En ze zeiden zo, wat kijk je nou jongen en alles aan elkaar en zo. En dit en dat, ze zaten elkaar af te zeiken om de kleding die ze aan hadden. Ik dacht, what the fuck, je gaat elkaar afzeiken om de kleding die je aan hebt. Jullie zijn beide zwervers, maar jullie weten waarschijnlijk hoe het is dat je waarschijnlijk niet zoveel kleding hebt misschien. En niet makkelijk is om naar kleding te komen,
wat er best goed uitziet of zo. Ik bedoel, je loopt niet in de nieuwe Kenzo kleding of Stone Island of zo, weet je. Maar ze zaten elkaar gewoon af te zeiken om de kleding en zo, joh. En op elkaar zwaarden en ik ging helemaal stuk, joh. Ja, what the fuck, wat hier nou weer? Vier zwervers die ruzie met elkaar maken om kleding. En een van die zwervers, die had dus een Feyenoord tenue aan. En dat vond ik ook wel raar. Ik bedoel, je bent in Den Haag en je loopt rond in een Feyenoord tenue. Niet het slimste wat je kan doen, denk ik. Dus ja, daar zaten ze natuurlijk ook over te praten. Van waarom heb je dat aan? En toen zei hij, ik mag supporten welke club ik wil supporten. Toen kon ik het gewoon niet meer houden. Toen ging ik echt helemaal stuk. Gelukkig gingen ze niet met elkaar op de vuist. Want eentje wou er wel, by the way. Nou, eentje, twee wouden het er. Maar die andere twee, die hebben hun gelukkig rustig gehouden om niet te doen. Maar ik dacht van, meen je dit? Gebeurt dit echt? Is dit hoe dat gaat in Den Haag? Maar ja, weet je, dat ik dacht van, nou, waarschijnlijk niet en zo. Maar het was wel super grappig. Ik heb wel kunnen lachen, gelukkig. Dus dat was wel leuk. Ik wist ook nog een keertje, ik kan ook wel meer verhalen tellen. Ik vind het hartstikke leuk om te doen. En hopelijk jullie ook. Zo ja, vind je het nou tot nu toe leuk? Laat dan alsjeblieft alvast een blauw duimpje achter voor Gamerstown. Je kan mijn kanaal alvast checken als je wilt. Hij staat denk ik in de beschrijving. Ik denk dat Harm en Dylan dat wel doen. Zo niet, helaas pindakaas. Maar ja, dat is het. En ik kan jullie gewoon nu weer een nieuw verhaaltje vertellen. Oké, okay. Ik ben voorbereid, hè, dames en heren. Dus ik weet wat ik moet vertellen. Ik wist ook, ik was een keer in de auto. En we waren naar Leiden toe. Om wat te halen. Leiden is een stad voor de mensen die het niet weten. En we waren naar Leiden toe. En dit is een verhaal waar ik in een auto-ongeluk terecht kwam. Dus we waren naar Leiden toe. Ik en mijn moeder moesten boodschappen doen voor het restaurant. En ik dacht, ah, ik kan wel mee, weet je. Want ik ga later waarschijnlijk het restaurant overnemen. Dus ja, weet je, een beetje alvast wat dingen zien. Is natuurlijk niet verkeerd. Dus, weet je, we gingen dus naar de stad. En toen gebeurde het. We gingen op de terugreis. Nou, het gebeurde op de terugreis, ja. En we reden zo en stoplicht. En ik weet niet wat er gebeurde, maar mijn moeder lette opeens niet op. Helemaal niet meer op. Ze zat alleen maar naar de radio te luisteren. Hè? En ze zat een klein beetje mee te zingen. Want ja, dat doet mijn moeder helaas. Ze zingt een beetje mee met de radio. Ja, geloof me, dat is niet het fijnst om te hebben. Een moeder die meezingt in een radio. Maar opeens, ik zei, mam, stoppen. Remmen. En ik zei het steeds harder. En toen, bam, de botsing. Onze hele auto was kapot. Mijn moeder was een soort van een shock. Want die kon niet geloven. Ik was al minder eerder van, shit, dit is niet goed en zo. Gelukkig waren er niet echt zware wonden. Alleen mijn moeder had haar ribben gekneusd. Ik had mijn vinger gekneusd. Noep. En ja, weet je, de andere twee, die mensen, die waren gelukkig gewoon niet gewond. Ze waren gelukkig gewoon niet boos. De verzekering heeft alles geregeld daarna en alles. Gelukkig. En alles is goed gekomen. En dames en heren, ik wil jullie uiteindelijk dus allemaal graag bedanken voor het kijken in deze aflevering. Van de eerste aflevering van Call of Duty Black Ops 3. Ik denk dat ik het ga noemen verhaaltjes tijd. Vond je nou leuk? Beloon dan alsjeblieft een blij duimpje. Klik op abonneren. Je kan mijn kanaal checken als je wilt. Hoeft natuurlijk niet. Ik zou het wel heel fijn vinden. Ik upload 2 keer per dag. En ja, hopelijk zie ik jullie gewoon nog.